Even er wat bewegt, dat is klaar. Wel in de goal. Oh, ik zie het ook Zo, wat wou je daar nou? Look! Dan neem je ze veertje met een en achter. Voor de balrand steeds dat. Wij springen er eens over. Een paar hinderen en een paar naar voren. Ja, het is wel een paar hinderen zo. Pas nog weer aan mijn hout ligt dat. Pas nog aan mijn hout. Nee, wat?